Een natuurlijk eslandskip had glooiings. Troch alle bjemmen bin die no net meer zichtbaar. Het landskip moet hersteld worden en het bos moet er plak van maaitje. Het bos hoeft wat ons betreft niet helemaal weg, voor een groot gedeelte. En het moet weg voor het gedeelte wat op de es staat. En we willen het graag weg, omdat het bos eigenlijk niet bij Estland hoort. Het bosk van Robinia-hout is om het jaar 2000 hinnen online. De bedoeling weer om na 20 jaar huthout te produceren. Maar dat is misleren. Ja, het is niet gelukt. De onderneming die tropisch hardhout wilde fabriceren is failliet gegaan. En de kavels en het bos is verkocht aan particulieren. En wij willen graag het landschap weer terugbrengen in de oude stijl. De stiel betjut dat alle bjemmen die op esgroen stenen voortmatten. Ik ben de plan van een rivierke en een fietspad. Tijdens de avond die wij met de bewoners hebben gehad, spraken bewoners de wens uit om een wandelpad of een fietspad langs de randen van de es aan te leggen. Nou, dat willen wij natuurlijk ook graag. Het Robinia-bosk is nu in privébeheer. De nieuwe eigenaar krijgt subsidie voor het bosk. Dat moet waarom betalen worden als het bos kapt wordt. Een bedrag van 10.000 euro's. De werkgroep hoopt dat de politiek daar een oplossing voor had.